Goedemorgen beste mensen, ik ben hier terug in Zeeuws-Vlaanderen, Nederland. Hier aan de uitgang van Vogelwaarde richting Hulst. Dus momenteel hier 7 uur in de morgen en de temperatuur 7,5 graden. Ja, je voelt al duidelijk de koude in de morgen, vooral in Zeeland. En toch ook wel de redelijke koele wind. En aan de rechterkant hier, laten we zeggen op een kilometer afstand, de N290 richting Hulst. Dus via deze route, dus de polderroute, kan men natuurlijk ook naar Hulst. Het is best aangenaam als je de fiets gebruikt. Hier ook al een prachtig beeld van de zonsopgang. En daarnaast heb je zicht op de kerncentrale van Doel in Antwerpen. En hier nogmaals het prachtig zicht. Dus vlak naast de zon dat u ziet de kerncentrale van Doel. We zien terug dat op deze 10 september ze allebei in werking zijn. Hier heb ik terug het dorp Ter Hole richting Hulst. En dus aan de rechterkant de N290 richting Hulst of Terneuzen. Ondertussen ben ik hier aangekomen te Hulst. Dus hier de N290, het fietspad ernaast. Dus ook de mogelijkheid om langs de polders te gaan. Maar bon, die route rechtdoor hier is wel praktisch als je dus snel aan de andere kant van Hulst moet zijn. En ook naast de N290 zie je verschillende mensen die hun tuintjes hier hebben. Dus particuliere tuintjes. Hun woning is hier niet naast, maar dus de mensen komen hier voor dus een tuin te onderhouden. Hier ben ik al te Hulst, nog niet in de binnenstad. Laten we zeggen nog een 500-tal meter. En hier aankomst Hulst via de dubbele poort. Ja, ik kan natuurlijk ook via het park gaan. Ik ga nog even langs hier, toch wel voor de leuke beelden. Ja, dat zicht hier aan de Keldermanspoort is zo uitzonderlijk. En het blijft altijd bijzonder aangenaam om even hier toch wel te stoppen en door te gaan. En voilà beste mensen, nog aankomst de Grote Markt met de prachtige logo in Hulst. Hulst Grote Markt en recht voor ons gemeentewinkel Hulst.
Recht over de gemeentewinkel heb je dus ook het stadhuis. En hier ga ik dus terug uit Hulst via de Gentse Poort, uit de binnenstad. Voilà, beste mensen, om deze kort filmpje te eindigen ben ik even aan de andere kant van Hulst met deze prachtige zicht. Dus hier zie je ook het bord Hulst en de verbintenis sinds 1969. Dus vriendschap, verbintenis met de stad in Duitsland, Michelstadt. En nog een prachtig zicht op de binnenstad.